Het is van een beetje meest of heel dal bewolkt waren. Nou ja, de zinnen zoeder hier en daar eens even terugkomen kunnen, maar dat geldt dan vooral voor het watergebied en het kustgebied. Verder een hege temperatuur nog altijd, zo'n 9 of 10 graden. En de wind die houdt hem stadig gewoon meer en meer deel, zwak of matig, en die komt uit het westen mooi en het zuidwesten. En dan op naar Joen en vannacht. Joen, ik meestentijds bewolkt. Vannacht, ik meestentijds bewolkt. Krijgt er zo'n dag, kinderen hier en daar wat hele lichte ruim vallen. Maar de droge perioden hebben de oerhoorn. En dan de temperaturen vannacht, een warme nacht, zo'n of 8 graden. En dat is dan 8 of 9 graden te warm voor de tijd van het jaar. De zuidwestenwind is nog rijstig, maar die helpt letter vannacht aan. Het krijgt rond hut in het kustenwatergebied. Vrij krachtig op het vasteland. En dan volgt morgen een roege dag met tijdelijk ruim.